In deze video ga ik je laten zien hoe je de eerste rij moet knopen. Zoals je hier in het ontwerp kunt zien is het eigenlijk vrij simpel. De blauwe draden lopen bijvoorbeeld van linksboven naar rechtsonder door het hele ontwerp heen. En de andere draden lopen de andere kant op. En dat betekent, ik zal je dat hier in het ontwerp van het randje laten zien, dat je draden van richting veranderen in de eerste rij. Hoe dat moet, dat ga ik je nu laten zien. Oké, ik heb alle draden geknoopt. Voor deze video ga ik eventjes doen alsof ik dit stukje nog niet heb gedaan. Dus ik begin gewoon bij het begin. Het is namelijk erg lastig om als je eenmaal begint te knopen om dat nog over die draad te verschuiven. Dus als je zelf aan het werk gaat, zorg dan wel dat je gewoon doorwerkt aan het stuk wat je al gedaan hebt. Maar voor deze video ga ik het even laten zien. Ik pak even het ontwerp erbij. Ik heb hier weer eventjes een stukje van de bovenrand. Je ziet hier die twee paarse draden en hier die twee paarse draden. De eerste draad moet geknoopt worden om een gele draad. Nou, dat zit hier, dus dat sla ik even over. En ik ga nu deze pakken. Dus ik ga dit knoopje maken. En dat is vrij simpel. Het zijn gewoon twee paarse draden die je ziet en het wordt een paars knoopje. Dus dat wordt heel simpel. En je moet dus even opletten, want je hebt 4 paarse draden en die eerste draad die gaat dus om een andere kleur heen. Dus je moet de tweede en de derde draad pakken en die moet je om elkaar knopen. Dus ik zal dit eventjes opzij schuiven. De eerste draad die bewaar je eventjes. Die gaat later om een gele draad geknoopt worden. Dus je pakt nu de rechte draad van het eerste deel en de linker draad van de tweede. En nu ga je gewoon knopen. En ja, het is gewoon simpel. Dus de techniek van de vriendschapsarmbandjes. Je maakt 2 knoopjes. En dat is dan knoopje 1. Ik leg het eventjes opzij. Oké, volgende. Vervolgens ga je dit knoopje maken. Dat betekent dat je een paarse draad hier neemt en een blauwe draad hier. Die gaat er van de rechterkant in. Nu wordt het een blauw knoopje. Dus als het een blauw knoopje wordt, dan is blauw je knoopdraad en paars is de draad die je strak houdt en waar je omheen knoopt. En nu is het meteen lastig, want die blauwe draad die komt er van rechts in, maar die moet er ook aan de rechterkant weer uit gaan komen. Dus dat doe je als volgt. Pak de blauwe draden, pak de linker draad ervan. En als je een blauw knoopje wilt hebben, dan betekent dat je de paarse draad strak houdt en dat je gaat knopen met je blauwe draad. Dus je begint deze kant op. En als je het nu zo zou laten, dan zie je dus dat die draad die dan de linkerkant op wil. Maar hij moet naar de rechterkant uiteindelijk komen. Dus dan draai je even om. Je houdt nog steeds de paarse draad vast. En je maakt de knoop weer zo. En nu zie je dat de paarse draad links blijft. En dat de blauwe draad aan de rechterkant uitkomt. Oké, volgend knoopje. Het wordt weer een blauw knoopje.
Dus je gaat met blauw knopen en je gaat je oranje draad, dat wordt de draad die je strak houdt. En dit is simpel, want je blauwe draad gaat er van links in en komt er van rechts uit. En dat is het meest simpele knoopje wat je zo'n beetje kan hebben. Dus ik pak de oranje draden erbij. Ik pak de rechte draad van mijn blauwe setje. En ik ga dus, het wordt een blauw knoopje, ik ga met blauw knopen. Ik hou mijn oranje draad strak. En ik maak een knoopje met blauw. Ik hoef niet van richting te veranderen. Dus kijk, nu heb ik een oranje draad links, een blauwe draad rechts. Oké, volgende. Even kijken, dat is deze. Hier heb je een oranje draad links, een blauwe draad rechts. Het wordt weer een blauw knoopje. Dus je gaat met blauw knopen. Je oranje draad ga je strak houden. En hij moet van richting veranderen. Dus het is eigenlijk hetzelfde als bij die ene paarse draad. Dus hier is de oranje draad. Hier de eerste blauwe draad. Het moet een blauw knoopje worden, dus je gaat knopen met blauw. Oranje hou je strak. Stap 1. En nu switch je over, omdat je wilt dat je blauwe draad aan de rechterkant uitkomt. Dus je ziet dus nu ook ontstaan wat je wilt voor je ontwerp. Dat je draden om en om gekleurd komen liggen. Dus blauw, oranje, blauw. Nou, daar gaan we naar de volgende toe. Dus dat is deze. Daar gaat de blauwe draad erin, oranje van de andere kant. En die is gewoon weer heel simpel. Pak de oranje erbij. Dus gewoon het meest simpele knoopje. Oké. Nou, de volgende, die heb ik niet hier getekend, maar die kun je hier zien. Hier gaan we over switchen naar de andere kleur. De lichtroze knoopjes. De oranje draad gaat er links in, roze gaat er aan de rechterkant in en moet er ook weer rechts uitkomen. Dus een roze knoopje, dus je gaat met roze, ga je knopen. Dus je pakt de roze. Je gaat om de oranje draad heen knopen. En hij moet van richting veranderen, dus dan ga je hem overpakken en op deze manier ga je verder. Oké, zo ga je dus de hele rij door. In mijn ontwerp hier zie je een klein stukje wat ik getekend heb. Op mijn website ga ik gewoon het hele ontwerp van die bovenrand ga ik neerzetten. En dan kun je het gewoon downloaden en dan kun je ze allemaal zien. Oké, ik ga verder met deze rand afmaken. En dan kom ik weer terug bij je als ik daarmee klaar ben. Ja. Hoi, toen ik net begon met het knopen van het randje, toen heb ik die eerste paarse draad heb ik even gelaten voor wat het was. Omdat, zoals je in het ontwerp kunt zien, moest die om een gele draad worden geknoopt. Ik had al een stukje gedaan, dus ik heb nu de spullen naar elkaar toegeschoven. En dan moet je nog wel even dat eerste knoopje nog eventjes maken, dus dat ga ik nu even laten zien. Dus heel simpel, het wordt een paars knoopje waarbij de paarse draad van richting verandert, zoals ik ook al bij de andere dingen heb laten zien. Dus we gaan de gele draad gaan we strak houden en we gaan het ene knoopje nog eventjes maken. Dus zo.
En zo van richting veranderen. En nu zitten dus deze delen aan elkaar vast.